Goedemiddag buurman. Ja. Wij bieden namens alle commissies van Munnekezijl een bosje tulpen aan. In verband met de corona en de Blue Monday natuurlijk. Daarom hebben we deze dag gekozen. We houden even de afstand, daarom heb ik ze neergelegd. Dus ik wens u er veel plezier mee. Vriendelijk dank. Ja. Wij gaan alle inwoners een bloemetje rondbrengen. Omdat het vandaag de meest depressieve dag van het jaar is, Blue Monday. En omdat iedereen toch wel op iets zit te wachten in deze tijd. Dus we dachten, nou, dit vonden wij een leuk idee. Dit wordt vanuit bijna alle verenigingen en commissies uit Munnekezijl gedaan. Onder andere Plaatselijk Belang dan, Sinterklaascommissie, de IJscommissie, Stichting Muntjepop. Wij bezorgen er allemaal een bosje bloemen. En dat is geregeld via een inwoonster in het dorp. Haar familie heeft een bloemenbedrijf. Waar wij wat mee kunnen regelen. En op die manier hebben we dat voor elkaar gekregen. Nou. Goedemiddag buurvrouw. Hoi. En zusje. Wij bieden jou namens alle commissies van Munnekezijl een bosje tulpen aan in verband met de Blue Monday en de coronacrisis op dit moment. Ik zou zeggen, geef ze een mooi plaatsje en veel plezier ermee. Super, dankjewel. Graag gedaan. Nou, wij zijn sowieso wel een dorp van het gezellig willen hebben met elkaar en het samenhorigheidsgevoel. We hebben ook elk jaar een feestweek. We proberen zoveel mogelijk dingen samen te doen met Koningsdag. En een tijdje hebben we natuurlijk niks kunnen doen. En om toch een beetje de onderlinge band te versterken, wilden wij dit toch regelen. Dat er aan iedereen gedacht wordt, dat is eigenlijk de belangrijkste boodschap. Dat we samen sterk staan en dat we nog even moeten doorzetten met z'n allen. En hopelijk dat het snel voorbij is.